Zwarggroep Aliade mat 5 ton betalen aan taxibedrijf Unema voor het handicaptenvervier. Dat had de rechter bepaald. Aliade hier een kwart pleiten ontspant omdat ze vinden dat Unema te volle yield declareerd had voor de ritten. Ze wonen ik inzog in de rittenstatussen van het taxibedrijf. Maar nevens de rechter hoegt Unema dat ik net te jaan. Regionale omroepen bleven zelfstandig en hoegen net op te gaan in de landelijke NPO. Dat stiert in de nieuwe mediawet die het staatssecretaris Sander Dekker presenteren had. Dekker vindt de positie van de regionale journalistiek heel iets wichtiger worden, omdat provincies en gemeenten meer taken krijgen van het Rijk. De jaarlijkse strontrace van Warkum naar Warmond is het met 60 deelnemers uiteenzet. Ze vervieren stront zo gauw als mogelijk naar de andere kant. Opvallend dit hier is het al protestvlagen in Wienenergie op de IJsselmar. Het is net onder de vlaggen van de organisatie, maar een soort skippers willen ze toch litten dat ze geen wienmoen in de IJsselmar gaan willen. Het is de Frieske Muziekweek bij Omroep Friesland uiteenzet. De hele week stiet de Frieske muziek in alle programma's centraal. Met live kamerconcerten en top 5 listjes van Jo en bekende Friezen. Van de morgen zetten de week uiteen met de trainer van het draafhinder Usderk, Arend de Vrede. Joen en vannacht is het wisselend bewolken, maar ze uitentroch een bui. Letter wordt het droeger. De temperatuur zakt tot 10 graden. De wind is zwak ontmatig en komt uit het zuidoosten. Morgen zou uitentroch een bui, maar ik regelt zinnen en het wordt zo'n 16 graden. De wind is matig en vrij krachtig en komt uit het zuiden en het zuidwesten.